Yes. Goedenavond, kerk. Ik hoop dat alles goed gaat. Zo, we gaan iets prediken. Iets wat de hele tijd terugkomt als ik de straat op ga. Het is iets wat continu terugkomt. Het is belangrijk om daarover te hebben, dus daarvoor heb ik dit uitgekozen. De titel van mijn predik is Werkers der Wetteloosheid. Werkers des Wetteloosheid. Je mag vast gaan naar Matteüs 7:13. Eerst gaan we bidden. Vader in de hemel, Jezus Christus, het gaat om u, niet om ons. Geef me de geest om te prediken, Lord. Blest u deze kerk, Vader. En laat het duidelijk zijn hoe we naar de hemel gaan en niet door onszelf. In uw heilige naam, Jezus Christus. Amen. Oké, we gaan beginnen in Matteüs 7:13. Oké, je bent snel. Er staat hier. Gaat in door de enge poort, want wijd is de poort en breed is de weg die tot het verderf leidt. En velen zijn er die daardoor ingaan, want eng is de poort en smal de weg die ten leven leidt. En weinigen zijn er die hem vinden. Wacht u voor de valse profeten, die in schapenvacht tot u komen, maar van binnen zijn zij roofgierige wolven. Aan hun vruchten zult gij hen kennen. Men leest toch geen druiven van doordens of vijgen van distels? Zo brengt iedere goede boom goede vruchten voort. Maar de slechte boom brengt slechte vruchten voort. Een goede boom kan geen slechte vruchten dragen. Of een slechte boom goede vruchten dragen. Iedere boom die geen goede vrucht voortbrengt, wordt uitgehouwen en in het vuur geworpen. Zo zult gij hen dan aan hun vruchten kennen. Niet een ieder die tot mij zegt, Heerde, Heerde, zal het koninkrijk der hemelen binnengaan. Maar wie doet de wil mijns vaders, die in de hemelen is? Velen zullen te dien dagen tot mij zeggen, Heerde, Heerde, hebben wij niet in uw naam geprofeteerd en in uw naam boze geesten uitgedreven en in uw naam vele krachten gedaan? En dan zal ik hun openlijk zeggen, ik heb u nooit gekend, gaat weg van mij. Gij werkers der wetteloosheid. Dit is iets wat je niet wil hebben. Als je doodgaat en je staat voor Jezus en dit is wat Jezus tegen je zegt, dan heb je een groot probleem. Dus vanavond gaan we het hebben over om dit te voorkomen. Dus er zijn blijkbaar heel veel mensen die continu dingen doen in de naam van Jezus. En toch op dat moment zegt Jezus, ik heb je nooit gekend. Hoe gaat dit? Vele mensen zeggen, predikers ook, dat dit... Het gaat over christenen die gered zijn of christenen die ongered zijn. Ik zeg, dit zijn christenen die ongered zijn. Als je eenmaal gered bent, dan kent Jezus jou. Je bent herboren. Dus je bent opnieuw in zijn familie herboren. Hij is officieel je vader. Dat is wat de Bijbel zegt. En het is goed om te weten, als hij je eenmaal kent, zal hij je altijd kennen. Jezus vergeet niet. Hij is hetzelfde gisteren, vandaag en altijd. Hij gaat nooit vergeten. Als hij je eenmaal kent, herkent hij je altijd. Het is belangrijk om te weten, als Jezus tegen je zegt, ik heb je nooit gekend, dan heb je iets misgedaan. Je kunt zijn naam elke dag opnoemen. Je kan het 1000 keer per dag zeggen, maar dat gaat jou niet de hemel binnenwerken. En dat is belangrijk om te weten. Het is belangrijk, want er staat hier, gij werkers der wetteloosheid. Wat betekent dat? Wetteloosheid betekent dat je buiten de wet hebt gewerkt. In Nederland zeg je zwart werken. Als je zwart werkt, dan werk je buiten de wet om. Buiten de belastingdienst om. En dan ben je buiten de wet, toch? Dat is wetteloosheid. Maar zo heeft God ook zijn wetten. En zijn wetten, die kun je beter wel aannemen. Want je gaat niet een boete krijgen, je gaat meer dan een boete krijgen. Je gaat flink betalen voor dit. En het is belangrijk om te weten dat wij kunnen de hele wet niet voldoen. De katholieke kerk zegt, je moet de 10 geboden houden. Dat is de wet, toch? Dat is de wet van God, de 10 geboden. En de katholieken zeggen, als je de 10 geboden houdt, dan ga je naar de hemel. Maar hoe oneerlijk is dat? Dat stel je voor, het is niet mogelijk, maar stel je voor dat je 20 jaar lang die 10 geboden kan houden. Impossible, maar stel je voor, het lukt je. En net op je sterfbed zeg je een scheldwoord, omdat je pijn hebt. Oh, sorry, jammer voor die 20 jaar, je gaat toch naar de hel. Denk je dat God zo werkt? God werkt niet zo. Daarvoor zegt God, we blijven zondigen. Wat je ook doet, we blijven zondigen. Natuurlijk, het verschil is, als God je vader is, dan gaan die zondes harder gestraft worden. Dat is het grote verschil. Dus hoe kunnen wij dan toch naar de hemel? De Bijbel zegt hier, werkers der wetteloosheid.
dan hoe kunnen wij toch naar binnen komen als wij de wet niet kunnen houden, want we blijven zondaars. En dat is waarom Jezus kwam. Matteüs 5:17, mag je ingaan. Het is belangrijk om te weten dat de wet moet gehouden worden, maar als wij het niet kunnen, hebben wij hulp nodig. En we moeten toegeven dat we die hulp nodig hebben. Dat is het belangrijkste. Om gered te worden, je moet die hulp hebben. Zonder hulp ben je trots. En met trots ga je vallen, dat zegt de Bijbel. Matteüs 5:17 zegt, meent niet dat ik gekomen ben om de wet of de profeten te ontbinden. Nee, ik ben niet gekomen om te ontbinden, maar om te vervullen. Er was één iemand die het wel kon. Eén iemand die wel zijn 33 jaar op deze aarde die wetten kon vervullen. En dat is Jezus. Hij was zonderloos. En dat is de reden waarom hij via een maagd geboren was. Dat die DNA van de vader als zondaar werd niet overgedragen. Daarvan moest hij via een maagd geboren worden dat hij zonderloos was. Dat begreep ik ook pas veel later. Waarom? En dus het makes sense. Het is logisch dat het daarom voor die reden is. Het is geen sprookje. Dus daarvoor zegt Jezus, ik heb het vervuld. Ik heb laten zien hoe het moet. Ik heb de hele wet vervuld. Zelfs toen dat hij 40 jaar aan het vasten was, hij is verleid. Het is geen zonde om verleid te worden. Maar ga er niet op in. Ga niet dagdromen over die verleiding. Jezus was ook verleid, maar zonder zondes. Hij is niet verder gegaan. Denk je dat hij geen honger had, die 40 dagen? En toen dat de duivel kwam met brood, denk je niet dat hij honger had? Dat hij niet, ah, lekker brood. Maar hij zegt, nee, ik ben hier met iets anders bezig. En daarvoor is het belangrijk om te weten dat hij heeft het wel gekund. En daarvoor, hij heeft het vervuld. Wij zouden het eigenlijk moeten vervullen. Wij kunnen het niet. En daardoor kunnen wij via Jezus toch binnenkomen. Broeder Marlo, zo vaak hebben we gezien als we op de straat zijn. Wat is 70% van wat mensen zeggen hoe ze naar de hemel gaan? Hoe denk je dat je naar de hemel gaat? Dat is wat ik vraag. Ja, door goede werken. Als ik goed leef, ja, ik leef behoorlijk goed, toch? Continu dat. Elke keer dat mensen vertrouwen nog steeds op hun eigen daden. Maar de Bijbel zegt, niemand is goed genoeg. Niemand, we zijn allemaal zondaars. Nou, hoe ga je binnenkomen? En toen, vorige week nog, dus zeiden we tegen iemand die bezig was met het water, zeiden we van, hij zei hetzelfde, nee, door goed te werken. Ik zeg, oké, stel dat dat zo is. Stel je voor dat als je met goede werken naar de hemel komt, dan waarom is Jezus doodgegaan? Dan zou hij toch niet dood hoeven te gaan? Dan kon je toch lekker zelf dat gaan doen? Jezus zou zeggen, bespaar me al die vernedering en die pijn en alles. Doe het zelf. Dit is hoe je het kan doen. Het is mogelijk. Maar wij kunnen het niet. Daarom is hij doodgegaan. Hij heeft geen plezier gehad in dit. Maar hij heeft toch, omdat hij zoveel van ons hield, heeft hij het toch gedaan. En toen meteen het lichtje ging aan. Die man zei meteen, oh ja. Ah, oké, tuurlijk, is ook zo. Want als jij door goede daden naar de hemel gaat, ik zeg, op wie vertrouw je dan? En het eerste wat mensen zeggen, ja, op God toch? Ik zeg, ja, maar ook op jezelf. Oh ja. Ik zeg, en dat is niet wat God wil. God wil niet dat je op jezelf vertrouwt. God wil dat je alleen op hem vertrouwt. Want hoe weet je of je goed leeft? Ik geef vaak een voorbeeld. Ik zeg, 10 jaar geleden dacht ik dat ik heel slim was. Ik dacht dat ik alles wist. Ik dacht, ja man, ik ben echt slim. Niet zo erg, hoor, maar een beetje. Ik dacht, ik ben echt slim. Nu 10 jaar verder denk ik, goh, je was echt dom. Ik was niet eens gered. Kijk hoe dom ik was. En dus ik vertel mensen, wie zegt dat je 10 jaar later niet over jezelf nu denkt dat je dom was? Dus hoe weet je of je goed leeft? Maar God heeft één standaard. God weet alleen dezelfde standaard of je goed leeft of niet. En daarvoor vertrouw op hem en alleen op hem. En daarom, deze predik, werkers der wetteloosheid. Let goed op het woord, werkers. Mensen die vertrouwen op hun werk. Het is belangrijk, want de Bijbel zegt ook, je moet vertrouwen op Jezus. Niet in Jezus. Op is een groot verschil. En op Jezus vertrouwen betekent, je gooit alles op hem. Alles, jouw leven, alles gooi je op hem. Maar in Jezus geloven betekent gewoon dat je erkent dat hij bestaan heeft. Zie je het verschil? Is een groot verschil. Wie nog meer gelooft in Jezus? Ik heb een klein lijstje. Moslims. Moslims geloven echt in Jezus. In Jezus, niet op Jezus. Zij geloven dat Isa in de Koran is Jezus. Zij vertrouwen dat Jezus bestaat, dat het een profeet was. Hij is niet doodgegaan aan het kruis, maar hij heeft wel bestaan. Maar toen kwam Mohammed zogenaamd en hij was dan weer de laatste profeet. Ja, zo kan ik ook iemand verzinnen en die is dan nog weer de latere profeet. Dat zegt allemaal niks, omdat iemand later is. Dus moslims geloven in Jezus. Ze kunnen Jezus noemen elke dag, maar dat redt ze niet. Wie nog meer? De Jehovah-getuigers. Zij zijn helemaal mixed up met hun les. Maar zij zeggen wel de naam van Jezus. Alleen het verschil is, ze vertrouwen niet dat hij God is. Natuurlijk is hij God. Vader, Zoon en Heilige Geest. Katholieken, RK. Zij geloven in Jezus.
Ze hebben zelfs een beeld gemaakt van een nep Jezus die er niet zo uitziet. Jezus was niet blank, Jezus had geen lang haar. Jezus was een Jood uit het Midden-Oosten. Denk je dat hij wit was? Die zon die brandde. Hij was donker. Een Joodse mensen in die tijd in het Midden-Oosten waren donker. En lang haar is een zonde, is een schande, zegt de Bijbel. Hoe kan je denken dat hij lang haar had? Dus het is duidelijk dat zij ook Jezus noemen. En ze bidden naar Jezus en ze doen alles in de naam van Jezus. Maar ze vertrouwen niet op Jezus. Zie je het verschil? Heel groot verschil. Daarvoor is het belangrijk om te weten. Hindoes geloven in Jezus. Issue is Jezus in de Bhagavad Gita. Maar vertrouwen zij dat hij de weg is? Nee. Ze geloven dat hij een wijze man was. Hij was een wijze man en daar blijft het bij. Hetzelfde als de boeddhisten. Die geloven dat Jezus een hele slimme man was. En ja, hij begreep alles. Maar that's it. Daar blijft het bij. Hij was gewoon een wijze man. Nee, hij is God in het vlees. Er is een heel groot verschil tussen een wijze man en God in het vlees. Wat heb je nog meer? De mormonen, hetzelfde. En de 7 dagen adventisten. Ik ga er niet dieper op in. Allemaal noemen ze de naam van Jezus. Maar ze vertrouwen niet op de naam van Jezus. Dus zie je hoe die tekst van Matthäus 7, dat het klopt. Vele mensen komen bij me die dag, zegt Jezus. Ze zeggen, maar heb ik niet dit gedaan in uw naam? Jezus, ik heb je nooit gekend. Want je hebt nooit op mij vertrouwd. En het is zo belangrijk om dat onderscheid te maken. Jacobus 2,19. Je mag naar deze gaan. Ik laat hem maar even op Jacobus 2,19. We gaan hier met kleine onderbrekingen even naar kijken. Er staat. Je bent er al. Yes. Oké. Gij gelooft dat God één is. Daarin doet gij wel. Maar dat geloven de boze geesten ook. En zij sidderen. Ik stop even hier. Zie je, ik denk dat dit een beetje sarcastisch bedoeld is. Ik vind het best grappig. Van, hé, je gelooft in God, God dat één is. Hé, goed zo. De boze geesten doen het ook. Dus waarom ben jij belangrijker dan die anderen? Zelfs de boze geesten geloven in. Dus de duivel gelooft ook in Jezus. Ja toch? Hij weet dat Jezus bestaat. Maar denk je dat hij vertrouwt op Jezus? Zie je het verschil? Daarom zegt de Bijbel ook van ja, heel goed dat je in Jezus gelooft. Maar de demonen doen het ook. Dus wat verschilt jou met een demon? Weet je, het zegt niks dat je Jezus de naam noemt. Het zegt helemaal niets. God zegt, ga bij mij uit de buurt. En daarvoor is het belangrijk, de Bijbel zegt steeds vertrouw op hem. Ik heb een keer met iemand gesproken en de gospel gegeven. En die persoon had een bedrijf. En ik probeerde uit te leggen dat je op Jezus moet vertrouwen en niet in Jezus. En ik heb toen een voorbeeld gegeven, want ze was een beetje van moeilijk, toch? Dus ik zei, oké, je hebt een bedrijf. En voor die persoon, dat bedrijf was alles. Dat was een broodjeszaak en oh, dat was mijn kindje. Oh, mijn kindje, dat broodjeszaak was alles. Dat was haar hele leven. Ik zeg, ben je op het punt dat jij durft om die broodjeszaak aan Jezus te geven? Ik zei natuurlijk op zo'n manier, want dat is de eerste stap. Durf jij die broodjeszaak aan Jezus te geven en te bidden naar hem? En te zeggen, oké, Jezus, als deze broodjeszaak niet goed voor me is, laat het failliet gaan. Maar als het wel goed voor me is, bless het. Zegen het. Ik vroeg haar, durf je dat te doen? En ze zegt duidelijk, nee. Durf ik niet te doen. Dan hoe wil je je leven geven? Als je niet eens je broodjes... kijk, zie je? Als je niet eens je broodjeszaak kan geven, dan hoe ga je je hele leven geven? En daar begint het bij. En je moet weten dat een broodjeszaak, wat is dat? Is niks. Die broodjeszaak ga je niet naar de hemel. Als je voor Jezus staat, ja, maar ik heb wel een broodjeszaak. Ja, oké, geweldig, goed. Heeft niks geen zin. Dus je moet op het punt komen. En daarvoor zijn parabelen, dus voorbeelden, zijn goed om te gebruiken om mensen te laten snappen wat het betekent om echt te vertrouwen op Jezus. Om alles aan hem te geven. Toen dat ik gered werd, het gebed dat ik deed, ik zeg, Jezus, ik weet niet meer wat er gebeurt, alles zakt in elkaar. Ik zeg, Jezus, doe maar wat je wil. Neem mijn leven, doe maar wat je wil. Het maakt me niet uit. En ik zei echt van, neem het maar helemaal over. En vanaf daar alles ging goed, weet je. Dus je moet alles durven te geven. Alles, financieel, je kinderen. En pastoor haalde net al het voorbeeld aan, die ik toevallig hier ook in heb staan. Dus je hoeft niet naar deze te gaan, hoor. Matthäus 10:37, wat pastoor net zei. Wie vader of moeder lief heeft boven mij, is mij niet waardig. En wie zoon of dochter lief heeft boven mij, is mij niet waardig. Dus hetzelfde als je dat broodjeszaak niet wil geven. Hoe ga je je vader of moeder geven? Hoe ga je zoon geven? En dit is niet in de vorm van een offer. Zoals Abraham heeft, of zoals Isaac is, met Isaac is gebeurd. Het gaat puur om, durf je dat? Ben je bereid om tot dat niveau te gaan? Om tot dat niveau te gaan. Dat is het belangrijkste. En toen dat ik net een babe in Christ was, een kind in Jezus was, ik snapte dat niet. Ik denk, hoe kan ik mijn zoon, want ik hou zoveel van mijn zoon, hoe kan ik mijn zoon
Hoe kan ik niet zoveel van mijn zoon houden? Maar toen dacht ik, nee, ik moet Jezus op nummer 1 zetten. En doordat ik hem op 1 zet, zorgt hij ervoor dat mijn zoon ook beschermd wordt. Maar als ik vertrouw op mijn zoon, dat ik meer van mijn zoon hou, gaat de duivel mijn zoon gebruiken om tegen Jezus in te gaan. Zie je? Daarvoor hou meer van Jezus en heb meer angst voor Jezus. Angst is nooit goed, tenzij het gaat om angst voor de Heer. Want hij gaat het niet misbruiken, hij gaat het gebruiken. Zie je het verschil? Hij gebruikt die angst door je op het rechte pad te laten. Maar als jij jouw angst aan de enemy geeft, aan de vijand, gaat hij het misbruiken. En hij gaat je chanteren. En dat is het grote verschil. Je moet heel goed oppassen voor dit. We gaan verder in Jacobus 20. Je bent daar nog, hè? Nee, dat is goed. Je bent er nog, toch? Zelfde. Er staat hier. Wilt gij weten, gij dwaze mens, dat het geloof zonder de werken niets uitwerkt? Dan gaan we weer naar de werken. Het geloof zonder werken niets uitwerkt. En dan, mensen gebruiken dit om te zeggen, zie je, je moet die geboden houden om gered te worden. Nee, maar lees goed, er staat geloof. Er is al geloof. Er is al geloof. Dus je kan niet zeggen dat er geen geloof is. Pas na het geloof zijn die werken waardevol. Hoe ik dat uitleg aan mensen is, oké, is een auto zonder benzine, is het nog steeds een auto, toch? Het is nog steeds een auto. Maar als jij zegt dat jij moet werken voor je geloof, betekent dat je eigenlijk zegt, een auto zonder benzine is geen auto. Dat is een leugen. Een auto blijft een auto, maar als er geen benzine in zit, geen olie in zit, zomaar. Je ziet soms auto's staan, toch, op een erf, op een land, en die staat er al 20 jaar, helemaal de lak is kapot door de zon. Je ziet de planten en de bomen er doorheen gaan. Die auto is nog steeds een auto, maar je hebt er niets aan. Je kan er niets mee. Je had zoveel mooie dingen kunnen doen met die auto, maar je laat die auto gewoon kapot gaan in de zon. Je gebruikt het voor onderdelen, je haalt een spiegel eraf. Wat is dat? En dat staat hier. Er staat geloof zonder de werken niets uitwerkt. Dus als jij gered bent en je gelooft op Jezus, je bent gered, je gaat naar de hemel, maar je doet er niks mee. Je hebt zo'n mooi cadeau gekregen van Jezus en je zit de hele dag alleen maar thuis. Dat is niet goed, doe iets. Ik zeg niet dat je de wereld moet veroveren, maar doe iets. Vertel het minimaal op 1 persoon, help in de kerk, doe iets wat je kan doen. Als je niet weet wat je moet doen, bid. Bid naar Jezus, vraag Jezus, ik wil voor u werken, maar ik weet niet wat. Datzelfde gebed heb ik heel vaak gedaan, voordat ik ook maar in deze kerk was. Ik zeg, Jezus, ik wil voor u werken, maar ik weet niet wat. Nou ja, oké, ik sta hier nu, dus hij wist wel wat. Dus dit was niet mijn plan, dit is Gods plan. En de pastoor heeft me een kans gegeven en die moet je aanpakken. Dus onthoud dat voorbeeld. Een auto zonder benzine is nog steeds een auto. Geloof zonder werk is nog steeds geloof. Is een heel groot verschil. We gaan verder met 21. Is onze vader Abraham niet uit werken gerechtvaardigd, toen dat hij zijn zoon Isaac op het altaar legde? Daaruit kunt gij zien dat zijn geloof samenwerkte met werken. Met zijn werken. En dat dit geloof pas volkomen werd uit te werken. Er staat volkomen. Met andere woorden, zijn geloof was pas zichtbaar toen dat hij ging werken. Als hij niets heeft gedaan, wie had ooit gedacht dat Abraham gelovig was? Als hij denkt, ik ga gewoon schapenhoeder zijn of ik ga, weet ik veel, landbouwen doen. Wie had ooit gezien dat hij zoveel geloofde in God? Maar omdat hij had geloof en toen was hij zover dat hij zijn zoon wou offeren. Toen heeft hij laten zien, kijk hoeveel ik geloof. Dat werk zelf heeft niets te maken. Als Abraham hetzelfde zou doen, zijn zoon zou offeren, zonder geloof had God het niet geaccepteerd. Het gaat niet om dat werk zelf. Het gaat om dat werk met dat geloof. Je kan, en dat zegt de Bijbel, je kan de hele dag Jezus noemen. Maar zonder geloof is het zomaar. Hij hoort je niet eens. Begrijp je? En dat is hetzelfde met Abraham. Hier staat, Abraham geloofde God en het werd hem tot gerechtigheid gerekend. Zie je, dat geloof werd hem tot gerechtigheid gerekend. Niet die offer. Die offer was gerechtigd door zijn geloof. Zie je het verschil? En hij werd een vriend van God. Of hij werd een vriend van God genoemd. Gij ziet dat een mens gerechtvaardigd wordt uit werken en niet slechts uit geloof. Dus dit is heel duidelijk. Je moet ze hand in hand met elkaar laten werken. Je kan alles doen wat je wil, zonder geloof is het waardeloos. En ik heb een heel simpel schemaatje. Je mag picture one, je kan de eerste afbeelding openen. Heel simpel, niet technisch ding. Ik heb gewoon 1 plaatje van hoe het eigenlijk werkt. Je kan uitzoomen, ik weet niet waarom. Heeft geen zin. Oh. Hey. Dus dit is eigenlijk waar het om gaat. Het is simpel,
maar gewoon om het in je hoofd te krijgen. Beide zie je werken, toch? Je ziet links dezelfde werken als rechts. Precies hetzelfde. Maar die werken uit ongeloof heeft geen fundering. De werken uit geloof heeft een fundering. Al die dingen zijn hetzelfde links als rechts. Maar als jij die linker dingen doet uit ongeloof, valt het in het niets. Zie je? Er is geen fundering. Ik heb een mooi luikje gemaakt, zie je? En dat zegt de Bijbel. Je kunt prediken, naar de kerk gaan, evangeliseren. Alles kan je doen. Maar als jij niet vertrouwt op Jezus, niets is dit waard. Niets is dit waard. Maar als je diezelfde dingen doet uit geloof, nu heb je een fundering. Nu heb je een basis. En deze blijft staan. Deze basis blijft staan. Daarvoor wordt Jezus de rots genoemd. De rots. In 1 Corinthians 3:11, mag naar die gaan. Het is zo belangrijk om deze twee te onderscheiden. En er zijn zoveel kerken die toch zeggen, nee, je moet naar de kerk gaan om je redding te behouden. Je moet deze dingen doen om je redding te behouden. Dat kan toch niet? Dat kan toch niet dat God dat van je wil? Dat is makkelijk. Dat is veel te makkelijk. Dus in 1 Corinthians, ben je dat? 3:11. Dit is precies wat de Bijbel zegt waar het om gaat. Je bent er dan? Ja. Want een ander fundament, zie je, fundering. We praten nu over die werken die niet geen fundament hebben of wel. Want een ander fundament dan dat er ligt, namelijk Jezus Christus, kan niemand leggen. Is er iemand die op dit fundament bouwt, met goud, zilver, kostbare gesteenten, hout, hooi of stro? Ieders werk zal aan het licht komen. Want de dag zal het doen blijken, omdat het met vuur verschijnt. En hoedanig ieders werk is, dan zal het vuur uitmaken. Indien het werk dat hij erop gebouwd heeft standhoudt, zal hij loon ontvangen. En deze vers kun je in beide manieren zien. Sowieso gaat het over als jij werkt zonder die fundering. Het wordt in het vuur gegooid, je bent klaar. Je laat al zien, Jezus laat je meteen zien dat het werk niets was. Maar ik geloof ook als jij gered bent en je doet bepaalde werken, maar je gaat je begaan in een hele grote zonde, dan gaan die beloningen in de hemel ook weg. Stel dat je jarenlang predikt, je doet je best, maar in één keer ga je uitlopen bij je vrouw. En in één keer ga je, weet ik veel, prostitutie, al die dingen, ik heb het gezien, dus die pastoors, sommigen die gaan in die grote zondes. Ik geloof dat jouw beloningen in de hemel op dat moment ook worden afgepakt. Ik denk dat dan van, oké, je hebt het echt, alsnog is diegene gered, maar die beloningen zijn weg. Dus wees heel goed, pas heel goed op. En werken en geloof, dat zijn twee conflicten die altijd hebben bestaan. Altijd. Ik heb gekeken in het Oude Testament, in de eerste drie boeken. In Genesis 4 wordt al gepraat over Cain en Abel. Zij hadden hetzelfde probleem. Abel geloofde, hij offerde een levend wezen. En met bloed, het was een offer wat hij gaf. Hetzelfde deed Cain. Maar Cain was een landbouwer. Dus hij zegt, weet je wat, al die moeite, weet je wat, ik heb dit toch al klaar liggen. Dit is mijn werk al, mijn werk. Laat ik dit gewoon geven. God accepteerde het niet. Je kan met een hele mooie aardappelen emmer komen of wat dan ook. Hij accepteert het niet, want het was makkelijk. Als je naar een verjaardag gaat en jij bent een landbouwer en je komt met een tas met aardappelen en wortels en weet ik veel. Mensen gaan het niet zoveel waarderen, want ze denken, ja, dat is wat je doet. Je had het toch al daar liggen, snap je? Maar als je naar de winkel gaat en je haalt een mooi cadeautje van dezelfde prijs, met een mooi papiertje erom, dan wordt het meer gewaardeerd, omdat het iets is wat uit het hart is gekomen. En niet iets wat je toch al had liggen. Zie je het verschil? En daarvoor zegt de Bijbel ook van, het werd niet geaccepteerd van Cain. Je vertrouwde op je werk. En dat is het eerste boek van de Bijbel. Tweede boek, Exodus 32:1. Je mag naar die gaan. Exodus 32:1. Klein stukje en dan gaan we nog eentje van Deuteronomium. Om te laten zien dat dit probleem altijd al was. En als laatste gaan we kijken naar de werken die nu op dit moment het probleem zijn. In Exodus 32:1, je bent er, ja. Er staat, toen het volk zag dat Mozes toefde van de berg af te dalen, verzamelde het zich rondom Aaron en zeide tot hem, welaan maak, zie je, maak ons goden, werk, die voor ons uitgaan. Want deze Mozes, die man die ons uit het land Egypte heeft gevoerd, wij weten niet wat er van hem geworden is. Zie je, het vertrouwen was er niet. Ze vertrouwden niet meer dat Mozes zou terugkomen of wat het probleem ook was. En in plaats te vertrouwen dat hij terugkwam, maak ons goden. Zie je, je vertrouwt weer op je werken.
Weer vertrouwen op werken. Ze hebben met die gouden oorbel, alles hebben ze een gouden kalf gemaakt. Zie je dat mensen weer niet willen wachten op God? Ze willen hun eigen werken, want dat is direct. Meteen. Ik kan dit zelf nu doen. Dus ik vertrouw op mijn eigen werk. Dit zijn de eerste twee boeken. In het derde boek, Deuteronomium 4:28. We gaan niet alle boeken, alleen de eerste drie. Om te laten zien dat dit probleem altijd was, is belangrijk. Ja. Deuteronomium 4:28. Deuteronomy. Is anders, hè? Ik moest ook even wennen aan die naam, zeg ik eerlijk. Dan zult gij daar goden dienen. Werk van mensenhanden. Zie je wat er staat? Werk van mensenhanden. Alweer. Hout en steen die niet zien, nog horen, nog eten, nog ruiken. En dan zult gij daar de Heere, uw God, zoeken en hem vinden. Wanneer gij naar hem vraagt, met u ganse hart en ganse ziel. Zie je wat er staat? Het verschil is, deze mensen vertrouwden op hun mensenhanden, maar God zegt nee, met uw ganse hart en uw ganse ziel. Dat is iets wat je niet kan werken. Geloof kun je niets aan doen. Het is uit jezelf. En het laatste waar we gaan kijken is de werken van nu. Ik vind dit wel een grappig stukje, want dit zijn dingen die je dagelijks hoort. Wat zijn de problemen van nu? Mensen vertrouwen nog steeds op hun werk. En naar welke werken moeten we kijken? We kijken als eerst naar de kerk gaan. Naar de kerk gaan is iets wat mensen nog steeds vertrouwen. Ik sprak vorige week nog met iemand op de straat. Ik ken hem een beetje, niet goed, maar ik ken hem. En ik zeg, hoe gaat het? En ik vraag aan mensen van, hoe is je loop met de Heer? How's your walk with God? En hij zei, ja, niet zo goed. Ik ben al een tijdje niet naar de kerk geweest. En ja, zo en zo. Ik zeg, oh ja, heb je problemen? Ik ga niet zeggen, je moet naar de kerk. Ik zeg, oh, je hebt problemen. Hij zegt, ja, maar weet je het probleem? Mijn redding is nu in conflict. Of hij zei, mijn redding is nu in risico. Iets in die richting. Dus ik schrok een beetje. Ik denk, ah, want ik dacht dat die persoon gered was. Ik zeg, serieus? Ik zeg, maar je weet toch dat dat niets met elkaar te maken heeft? Hij zegt, ja, maar zo en zo. Dus ik heb hem Johannes 10:28 laten zien, waar duidelijk staat dat als je gered bent en je hebt het eeuwige leven, niemand gaat het afpakken, je zal nooit vergaan. En niemand kan je uit de hand plukken van Jezus. Maar toch zegt hij, ja, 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 en daar ging hij niet verder op in. Ik zeg, maar laat me je vragen. En ik zei het heel beleefd, hoor. Ik zei het op een leuke manier. Ik zeg, maar ben je gered? Weet je zeker of je gered bent? Dat is wat hij deed, letterlijk. Is geen goed antwoord. Als je gered bent, dan zeg je, ja, ik ben gered. En waarom? Omdat ik geloof op Jezus, that's it. Als we op straat gaan, toch? Sommige mensen zeggen, ja, ik ben gered. En ik zeg, waarom? Omdat ik vertrouw op Jezus. Dat is iemand die gered is. Omdat hij weet, ik vertrouw niet op mezelf. Maar deze persoon zegt, weet je? Dus ik laat hem zien, van, wil je weten hoe je gered kan worden? Ja, ja, ja. En toen praat hij eroverheen. Dus die wil niet eens. En toen praat hij, ja, maar ik hou al van Jezus vanaf mijn 8e. En ik ken alle liedjes. En toen begon hij voor me te zingen. En ik vind het altijd heel vreemd als mensen voor me gaan zingen. Weet je, voor mijn neus. Het is echt, ik weet niet, ik voel me heel awkward, weet je. Maar ik liet hem gewoon zingen. Ik dacht, aha, oké, ga maar zingen. En hij vertrouwt, later begreep ik, hij vertrouwt op die liedjes. Hij vertrouwt van, dat hij ooit voor die dag komt, dat hij voor Jezus staat. Hij vertrouwt dat hij met zijn liedjes de hemel binnenkomt. Het is toch ongelooflijk? Alsof je Jezus gaat zeggen, ja, maar ik ken alle liedjes. Jezus gaat zeggen, oh ja, geweldig man, zing voor me, dan mag je binnenkomen. Nee, zo werkt het niet. Maar het klinkt belachelijk nu, maar mensen vertrouwen echt op dat. Mensen vertrouwen op dat. Wat heb je nog meer? Ik rond het af zo. Mensen vertrouwen op kaarsen branden en bloemen plukken. Ik ga de straat op, Hindoestanen, ze plukken de bloemetjes. Ze offeren het, ze gaan bidden. Ze vertrouwen erop. En het is altijd een hele rare situatie als jij met je Bijbel aankomt en je wil de gospel geven en ze staan net op het moment om te gaan bidden naar hun goden. Snap je? Het is een hele rare situatie, maar ik probeer het toch. Maar mensen vertrouwen als ze elke dag die bloemetjes plukken, elke dag kaarsen aansteken. Dat is genoeg. Maar op wie vertrouw je dan? Op je werk. Je vertrouwt niet op God, je vertrouwt op je werk als je dat maar doet. Belachelijk. Wat geloven mensen nog meer? Geld geven aan armen, goede doelen. Als ik maar genoeg goede doelen doe. Hoe vaak hoor ik mensen zeggen, ja, maar ik ben goed. Ik geef eten aan die en ik geef die. En nog steeds vertrouw je op jezelf. Is niet goed. Deze is een leuke, een kruis dragen. Dus als een ketting. Mensen vertrouwen op dat. Mensen vertrouwen, als ik mijn kruisje maar omhoud, is voldoende. Als ik mijn kruisje hou, dan ben ik gered. Er was 2 jaar geleden of 3 jaar geleden was er een vriend van Boutus, die was een keer neergeschoten. Hij had een hele grote Mercedes. Ik ben Piet Wottel of zo, ik weet niet. En ik zag een foto van hem.
Hij had een dikke gouden ketting met een Jezuskruis. Echt gewoon, dat ding was vast met 3 huizen waard. Echt zo'n zware ketting. Maar ik geloof echt dat hij vertrouwde dat hoe meer geld hij in dat kruis stak, dat uiteindelijk dat Jezus wel zou waarderen. Ik geloof dat echt. Denk je dat Jezus dat zou waarderen? Dus daarmee ga je je slechte daden uitwissen door een gouden kruis te dragen. Maar dat is waar mensen op vertrouwen. Mensen raken in paniek als ze een ketting kwijtraken. Oh, ik ben mijn ketting kwijt. Nu ga ik naar de hel. Het klinkt belachelijk, maar dat is zo. Ik ben laatst ook mijn ketting kwijtgeraakt. Ik ben niet in paniek. Ik haal wel weer een ander. Weet je? Ik vertrouw niet op die ketting. Ik vind het mooi om te dragen omdat ik trots ben dat ik christen ben. Dat is de reden. En niet voor de reden dat ik daardoor geaccepteerd word. En een kruis slaan, dat zie je ook vaak. Mensen gaan bidden en de katholieken doen een kruis, toch? 1 ding kort tussendoor. Als iemand dat doet na het bidden, zeg ik altijd, nee, doe niet. Want kijk goed. Als je een kruis slaat, toch? Je gaat van je hoofd naar je middenrif, toch? En dan ga je naar je schouders. Dat is een omgekeerd kruis. De afstand tussen je hoofd en je middenrif en je schouders, zie je, is een omgekeerd kruis. Dus, en je zal denken, oh, dat is te diep erop in. Nee, de paus zelf zit in een stoel en je ziet een omgekeerd kruis in die stoel. En dat is niet gefotoshopt, dat zijn videobeelden. Dus een kruis slaan is niet nodig. Bidden is genoeg, amen, klaar, so be it. Bijbelse namen aan hun kinderen geven, ik ga niet te diep op in, dat geloven mensen ook. Is prima, al deze dingen zijn goed als je het maar uit geloof doet. Als je denkt dat je kind naar de hemel gaat omdat hij Johannes heet, dan ga je het niet redden. Dopen is een van de dingen, mensen vertrouwen op dopen. Als ik gedoopt ben, ga ik naar de hemel. Als ik gedoopt ben en als ik ongedoopt ben, ga ik niet naar de hemel. Nee toch? Dopen is alleen om te laten zien van, ik wil mijn leven geven. Je gaat dood met hem en je staat op. Daarvoor ga je helemaal onder water, niet zoals de katholieken een beetje water. Je gaat helemaal onder het water als het graf en je staat op uit de dood, want je bent herboren. Je bent een nieuw mens met Jezus. En dat is waarom dopen is. Maar als jij gered bent en voor de tijd, voordat je gedoopt bent, dat je doodgaat, ga je alsnog naar de hemel. De dief aan het kruis is ook niet gedoopt, waarschijnlijk niet. Hij was een dief, hij heeft geen zin in de Bijbel of aan de scripture. En de laatste is Facebook. Mensen vertrouwen op Facebook posts. Als ze maar zeggen amen op alles, wat heel goed is, ik doe het ook. Ik post vaak amen. Maar veel mensen vertrouwen dat die amen een goedkeuring gaat zijn naar Jezus. Ze doen, kijk Jezus, ik heb amen getypt. Is goed toch? En ze denken op die dag dat ze aankomen, ik heb op alles amen getypt. Ik heb elke ochtend heb ik een Facebook post geplaatst in uw naam. Laat me binnen. God zegt, is dat alles? God heeft niet eens, weet je, laat het zitten. Dus vertrouw niet daarop. Het is goed om te posten, maar vertrouw niet dat je in de hemel gaat werken. En om te sluiten, ik denk dat we goed over de tijd zijn. Ik wil sluiten met Efesiërs 2:8. Dat is de laatste. Het is een hele korte, maar ik wil sluiten met deze, omdat dit gewoon eigenlijk, deze vers is voldoende om te snappen waar het om gaat. Efesiërs. Ah, die was onder. Die hadden we toen ook een keer gezag. Weet je nog? Weet je wat, anders lees ik hem nou, want het is een hele korte. Ik zal heel langzaam gaan lezen. Efesiërs 2:8 zegt, want door genade zijt gij behouden. Door genade. Dus niet uit werk. Door het geloof en dat niet uit uzelf. Dat zegt toch al genoeg. Niet uit jezelf. Kaarsjes branden, bloemetjes plukken, Facebook. Nee, niet uit uzelf. Het is een gave van God. Een gave in de zin van een cadeau. Niet uitwerken opdat niemand roemen. Roemen is dat je tof gaat doen. Dat je gaat showen van kijk mij hoe gelovig ik ben. Nee, God wil niet dat je groot gaat gedragen omdat je die dingen doet. Er staat hier duidelijk, je bent behouden door het geloof niet uitwerken. En hiermee wil ik het beëindigen. Bedankt voor het luisteren. Amen.